had ze eigenlijk niet meer verwacht dat er nog wat van kwam. Want dat wordt vroeger niet opgenomen in een trouwboekje. Dan zag ze die kind is niet geboren, want dat is te vroeg gestorven. Ja. En dat is dan niet leuk. Dat is dan afschuwelijk als ze dat moest huren. Want de zoon van Bertie, die de naam Bart kreeg, is wel degelijk geboren en heeft zelfs geleefd. De arts greep niet in nadat Bart met de navelstreng om de hals ter wereld kwam. Uiteindelijk overleed hij aan zuurstoftekort. Die was om 12 uur geboren en om 6 uur 's avonds was ze dood. En toch is ze nooit erkend? Die is nooit erkend. Op de gemeente zag ze die binnen de 24 uur sterven, die zijn niet geboren. Ja. Die tellen ze als niet geboren, dat vind ik onzin. Dus toen Bertie's andere zoon Paul deze week te horen kreeg dat zijn broertje Bart alsnog officieel geregistreerd kon worden, besloot hij dat samen met zijn moeder te laten doen. En het verzoekschrift is ook al ingevuld. Verzoek tot opnemen kind op persoonslijst. Dat is een verzoek aan de gemeente Venlo. De gegevens van het kind is Gubbels, Bartholomeus Paulus Leonardus, geboortedatum 6 mei 1961. Ja, wat voor impact heeft dat toen op ons gemaakt? Weinig. Wat me altijd bijgebleven is een fotootje waar mijn broertje opgebaard loog. Door de verpleging als een engeltje opgebaard. En ik zou het aan die baar met mijn zusje samen te kijken en we wisten nauwelijks wat er aan de hand was. En die foto is me wel altijd heel goed bijgebleven. En het verhaal van ons mam, wie zijn Bart weggebracht is. Dat wegbrengen deed Bertie's man. Op de fiets ging hij met het lijkje in een kist achterop naar het kerkhof. Toen moest ze zo maar het kistje afgeven en dan kon ze gewoon. Dus je weet niet wat er met het lijk is gebeurd? Nee. Ze hebben een moor gehad op richting Tegelen. Hadden ze een moor vrij. En voor die moor zullen er allemaal die kindjes komen te liggen die dan zogenaamd niet geboren waren. Hebben we nooit gehoord waar dat loog. De erkenning die er hopelijk alsnog voor Bart gaat komen, neemt al het leed natuurlijk niet weg. Nee, dat gaat niet. Nee. Maar we hopen in ieder geval nog iets te kunnen doen in de vorm van erkenning. Meer is het niet. Hè. Dus erkenning van een levend persoon. Ja. Ja. Erkennen dat het toch geleefd heeft. Dat het geleefd heeft, ja. Door medisch falen helaas overleden, maar ja, door mij niet minder mens.